Hey, Spidey. Hoi. Ja, nee. Ik zou zeggen, ik jij wel wat. Ja, maar ik zie niks. Hey Renske. Ik zie zo'n film. Goedemorgen. Wat heel, Dank je. Ja, lijkt leuk hè? PS, hè? Renske is fan van PS. Ja. Hey. Uniek wat hij verkeerd en hij poetst, want we gaan foto's maken voor de kranten. Ja, voor Groot Sneek. Dus ik ben heel benieuwd. Moet ik in mijn telefoon op helemaal hier genoemd. Je mag gewoon. Oh ja. Werkt dit? Ja. Prachtig, dat is uniek. Ik ben krijg nou. Oh. Iets, een klein stapje nog. Ga nog iets naar voren. Ja. En jij mag een klein stapje naar achter, dat je iets in de schaduw staat met je gezicht. Ja. Kom een stapje naar voren, dat je een beetje in de zon staat. Ik? Ja. Ja, dan mag je hoofd een klein beetje naar de zon draaien. Ja. Oh, zij moet wel goed staan hoor. Ja, ja, dat snap ik. Ja, dat ziet er mooi. Oh shit. Uniek. Klein stapje, ja. Ja. Uniek het aan nog. Ja. Dat ik zo even voor het stond. Oh.
Ik fietste altijd heel veel hier. Oh. Ja. Snekenmeer, weet ik helemaal niet. Ik wist dat ze net niet. This was a photo of last year. There we are. Ta-da! I was a lot younger there. Oh, and Unique also. All these photos are from last year, and this is the only one they used from this year. Bjarni en Rinske. No panic. Het is maar een test. Nee. Hey, Spidey.